De overdenkingen van dominee Ipe Schaaf zullen eind volgende maand in druk verschijnen. Want op vele verzoek gaat de NCRV deze overdenkingen in boekvorm bundelen. U kunt dat boekje bestellen door overmaking van 10 gulden op Giro-rekening 125 3000 ten name van NCRV-uitgave Hilversum en dan onder vermelding graag van de naam van het programma Praten in het Voorhuis. Ik zal het nog een keer voor u herhalen. Dus 10 gulden overmaken op Giro-rekening 125 3000 ten name van NCRV-uitgaven in Hilversum. Met vermelding van de naam van het programma Praten in het Voorhuis. En u kunt dan de toezending van dit boekje omstreeks juli verwachten. Tot zover deze NCRV-uitzending, dames en heren. U kunt nu nog kijken naar reclame, journaal en naar een teleakles over economie. Wat de NCRV betreft, wij zijn er weer aanstaande donderdagavond, Hemelvaartsdag. En een groot gedeelte van die avond zal dan in het teken staan van het afscheid van het populaire programma Showroom. Dus alleszins de moeite van het kijken waard. Dank voor uw belangstelling en graag tot aanstaande donderdag. Sur un banc, ça soupit sa vieillard.